In Beesterswaag uit van huis de Poolse kunstenares Kamila Czesnoch. Zij is artist in residence in kunsthuis Siep. Dat wil zeggen dat ze daar een paar maanden werkt, maar ik werk het. In haar kunst bezieken ze een antwoord te krijgen op de vraag: hoe kan ik een nieuwe betjutting aan de skiernis van het plak dat ik op dit stuit ben? Nou is ze dus in Beesterswaag in kunsthuis Siep en dat wie jeder een snoppersgoedwinkeltje. Het is maandag 29 april. Kamila en een oud kunstacademie-klasgenoot Elisa uit Polen beginnen met het inplakken van de oranjekoeken op de wijn. 100 kilos of cake. And then we had to cut everything into squares. 7 centimeters per 7 centimeters. They had this idea to take part in the parade for the Queen's Day, to engage more in local social life, because before it was rather, I would say, isolated. Kamila had één keer jeder in Beesterswaag een parade zien op Koninginnedag en doet toch zo. Het is wel een apart gebeuren. My first impression about the house was that it looks a little bit like a fairy tale house, a gingerbread house from the fairy tale. And then I was told there was a real candy store in this house before. I mean, there was family living there, and they produced and sold traditional candies made of butter and sugar. And they were very popular in Friesland. Apparently some atmosphere still left in the house. You smelled it. Yes, I followed my nose. In haar orenprojecten ontstaat meestal een reuring omdat ze gevoelige zaken onsnijdt uit het verliezen. Die als in 2008 doet ze van een communistisch standbeeld een skommel maken. Net elke keer zegt daar de grap van in Polen. Dit keer had Kamila iets betocht, werd net voor dadelijk de politie op haar komt. Już olejemy to, że tak. Tak. What was that about? We were discussing about the chimney. That he fixed everything so nicely because yesterday we broke it. Oh. Because after all, we just two of us, take it off and of course broke. Yeah, chimney. we Clumsy girls from Poland. Dan is het Safir. Koninginnedag. 8 uur west. 1, 2, reason to be careful, partner 1. Nou, het is wel wat wankel, vind ik. Wacht even, joh. Die Poolse die had woord mij before. Ja, more at the door. Come on. Make me happy. Yes, thank you. Nou, is jouw kerstproject. Het is een beetje, de achterdeur zit er net in. En dan begint het al wat te wankelen. Maar ja, ik ben kunstenaar, zie je mij het net zien. Deze trieën maar dat ik hoor. Nou ja, het is echt wel eens wat oors. Dus ik vind het voor de sfeer wel heel leuk dat dit gebeurt. Ja. Nou, dit weer al eens eerder gebeurd dat ze met de squallen een wijnbouw hier. En nu hier ze dus van Siep zelf iets kreunen om een wijnbouw te oriënteren. Nou ja, dit is nou erop inskreun. En dit is Ludden. Ik moet je zitten en ik deel koekjes en meest knut uit de poeder. Yeah, my impression is like it's always going together with the childhood dreams. It has something like now she's adult person and she still have those dreams and she wants them to come to truth. Het hele project is inspireren op het feit dat Kunsthuis Siep in Beesterswaag dus een snobbersgwot-winkel wie. En het wie net zomaar een winkel, maar ze verkochten daar de legendarische Skroor boeterbaltjes. En Kamila is bij de zoon van de eigenaar van het pand. Mijn grootouders zien daar ik al een kruinierswinkel in. En die maken ik al de boterballetjes. En op een Zwaag daar weer meer mensen dus die boterballetjes maken. Maar uiteindelijk ben de Skroors, beroemde Friese boterballetjes, er oergebleven omdat dat de beste zijn.
Dus mijn oerpa, die zocht dus toen met zijn broer in die in 1943 stonden dus de wederverkopers van Ziekje. Maar dat lukte net, want het product dat weer maar eigenlijk een week of 6 houdbaar. En dan begonnen ze te verzoekeren. Mijn ouders zijn verstoren en de laatste jaren toen heb ik geholpen en dan ga ik wel zelfstandig de boeteballetjes maken. Want toen kon het net bij waan, toen weer een jaar of 82, toen werd er wat minder. En toen heb ik dat overgenomen en die mem die de verkeer. Maar ja, mem heeft toch echt een hoofdplan van Laus Wolters en Wim Kam en Wim Sonneveld. En ja, ik heb daar nog een hoop, dus die zeggen jammer dat het er net meer is. Dat, ja. It's very important to have some background which history creates. It's fuller somehow. And you want to show it? Yes, actually I usually want to highlight the history of the place. Yeah. This is it's my aim, I would say. Or play with the history as well. I came from real rush and rush noise and hurry. Hurry. And here is everything on its place. Yeah, in order. A bit boring maybe, or? I don't have this feeling. No, or not yet. I mean, it's easier to concentrate on the work. Scroor is net heel enthousiast door het werk van Camilla. Ja, het is moderne kunst. Hè? Het is, wat het nou allemaal op een U-vlak leidt. Maar ik vond dat ze het wel aardig dienen hier. Dus dat had zich helemaal tastspelen dus op het Candyhoeske. Dus werd ze mee in de optocht weer. Ja. Maar in het huis zelf weer er eigenlijk weinig van waarom te vinden. Maar een film en interview met de man en wat oude krantenartikels bent te zien ontzoomaaien nog in Kunsthuis Siep.